Goedenavond, volgers. Goedenavond. Ja, u blaka buba kona wang, u bondro kona wang sranamang, want het gaat om Suriname, het gaat om Red Suriname. Ik ben er vandaag weer op de avond, aan natuur gima krachti, aan natuur gima ingeving en ik ben er dankbaar voor. Ik ga voor Red Suriname, dat weet de meeste mensen al. En miwang shi tak chenchi ekong ala bubana wang te kota ina sem ready brudu mino shi tra brudu etere mino shi pars brudu of oranje brudu na wang brudu misabi mensen en na ready brudu want desma say go gi brudu dape ino sap smap brudu en mi opereer dus mi kan tegono mino sap if na wang so blaka buba if no ingi brudu, if no Japanesma brudu, sa mi kies misking na 60 of 10 liter mi kiesie. En ik ben er dankbaar voor. Ik ben ook dankbaar voor dat ik in Suriname mag zijn en mijn voorouders kon ja zo. Dus en mi no wangwere, botego leti. Maar ja, volgers nog bedankt. Mi apwantu item today. Maar volgens mij got op de item. Dan isap smai pikimi tapu messenger. En wama pikimi, volgens mij beta kwam in Portugees. En isap me loopt mij piki, je mag kritisch zijn, daar niet van. Maar te pikimi, dat isap zei pikimi toe. En mino karama ning, want boevoerman sabi tak te piki tap WhatsApp of WeChat. Tak a techniek de sofara. Dat misap ze doe en zij doe. Maar daar ga ik niet op ingaan, want dat is mijn systeem. Maar mijn pichama disi, want dan moet je play vallen tak met dat Portugees. Mijn kare Johnny. Johnny voor een taxibedrijf naar Turtoneland. Meneer Johnny, is anders dat was maar de tantiri adong hè. Voor jouw informatie en je mag trekken na. Voor mij mina een van de tweede mannen sa guanga skuna na brachong. Dan met dat 80 ting. Mi no go dipi in mi privé of in mi sansan bedu. Isa dan begwas mi begwas na skuna. Maar Johnny ip takwa sani ele mi no poteng, maar mi wan piki mek alama sab direct. Te taki e yo ko te mi tak me play brachong me play echte mama me takwa lo don Portugees. Dan mo piki. Mo piki da im go aksya brachong vrouw fi abino an mi kosa petang na pede. Mi sabi to, ma mi olibiu. Ma mi shitak na suma itakwansan of ilaste. Na lek wan tuma say piki Brunswick na sani, ma you know kon live i piki mi tap mi messenger ya. Isabi. Ma mi shitak i opasan sang sa mi sen gitu en dape mi bewani. Ja? Johnny. Mo piki in Portugees. De gona vrouwfie de aksa vrouwfie. En dan moet tegi. Usted é um homem muito fresco. Usted é um corno, filha da puta. Se você não sabe falar português, fala com sua mulher.
Se uma mulher é uma aparência, sua aparência, pode pedir para ela. Aqui em Suriname, 98, 81, 82, 83. Tá? Se você quer falar português comigo, vem na minha frente. Porque eu não venho falar as coisas que você não sabe. Tá bom? Eu não diga mais nada, porque eu tenho respeito para a pessoa. Mas se você quer falar português comigo, não diga mais português, meu amigo. Tá? Vai tomar no cu. Tá bom? Mensen mi moest picar maar disi. Ja, en Johnny moet tell you. If you want talk Russisch, im kami. You want talk Italiaans, im kami. Ik want talk Spaans, ik kan konami. You want talk Tsjechisch, Bulgaar, im kami. Ano bluff. Omdat mi de rustig, mi ne want talk sani. You want talk Spaans, konami. No el moro, ay sensan gim tap messenger, im rekong nanga wagi fi. Tok say rei taxi, a krem wagi. Tok wami ko luki. Sondraf isabi, mi dena you say. Mami apiste mi luku you situasi, brada. Dara mi no opportunity wan mau love you. Wan masa sab mi, au tek kick na itapu. En dat wil ik ook niet hebben. Mi a respecti gisma. Dus broertje, no doing. Dai wan piki, dat temi ko na mo sorry mami. Ja, mi ne ba dreiger, dan mo miki menda iptak pot, dan mo me kwa ma film mi, da iptak Português na mi le fam tegi. Porque mi anu wan corno. Tá? Vai pedir para sua mulher, tá? Porque você é corno, filha da puta. Tá bom? Goed mensen, dat nu ik wil het even kwijt hebben, want hij was mij piki mi, dat mi no mo piki gewoon. En mi no ma mi no go achterbak sani. Mo lukus ma you, dat challenge mi to, dat mi lobby. Inom ko na nga WeChat, taka nga mi da mo piki. Ja mensen, tide mi go, en ja, isap mi na atimang. Mensen, mis kreki tide. Mi go zeker, en wat matief mi bedanga mi. Mi go zeker 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. IT 3 of 4 drugstores en 5 of 6 apotheek. Dan men zoeken adressie. Adressie no de. Adressie no de. Meneer, we hebben niet. Meneer, probleem met medicijn hoor. Meneer. Nee, maar deze medicijn is er niet hoor, meneer. Je gaat echt moeten zoeken hoor, want er zijn geen medicijn. Yo, meneer Bribi. Mi bella dat traf me. Atak nang kusing. Hoe kan je zo fout met dit? Wat voor mij hebben ze niet. Het is maandag. Oké, wat verhaal eromheen. Baya, telebi takru of telebi boons. Maar kan longe toch. Ik ben deze mevrouw. Mijn kan een familienaam hebben. Want dat traf. Maar ik ben deze mevrouw artiest zeer dankbaar. Ik ben naar mijn vrouw. En snel was het, als maar zit in lijn, ik moest tot 4, 5 dagen medicijn hebben. Anders nog een probleem, gimme Ati. Ik ben deze mevrouw zeer dankbaar. Mevrouw Ati, nog bedankt. Ik moet je bedanken, Isabi. En dan matief me ook. Ja. Wat heb ik karane door, Sabi toch? Maar goed, hij weet wie ik bedoel. Ja, maar zijn vrouw ben ik Ati zeer dankbaar. Ja, en dit moest ik even ook zeggen mensen. Voordat ik naar mijn item zou gaan. Want ik had jullie beloofd. Ik zou naar meneer Bijnat gaan. En ik ben met meneer Bijnat werkelijk gegaan. Ik ga naar Bijnat. En we hebben zeker opname jaso. Zeker 2,5 uur. Ongeveer 3 uur heb ik met die meneer gesproken. Meneer Bijnat van de Quata Coöperatie. En ik heb geluisterd. En we hebben geluisterd. Ik had ook een getuige meegenomen. En meneer Bijnat heeft zijn relatie, zijn verhaal, emotioneel, rationeel aan ons verteld. Maar hij heeft ons verteld en hij heeft ons alle kopies gegeven voor mensen. Want je hebt me nog wat taki. En te mo taki. En mo bespreek sma.
Want het gaat om... ik heb ook Prime Alert net bekeken van meneer Bissesser en meneer Kanhai. En meneer Bainat heeft veel te vertellen, ja. Heel veel te vertellen. Maar hij vertelt, en hij heeft me een aantal bewijzen gegeven, mensen. Jaarverslagen, schrijven naar de nieuwe voorzitter. En het bunch zit hier. Ik heb nog niet alles doorgenomen. Maar ik ga met mijn team zitten. Ik heb ook een team. Anomi Wire. Ik heb een team. Als je goed werk wil doen. Wat ik jammer vind. Dat onze journalisten. En in deze een of twee hoor. Niet allemaal. Maar goed. Ik wil de vierde mag niet bespreken. Maar men moet hier gaan naar onderzoekjournalistiek. Ik heb het vaker gezegd. Er moeten journalisten komen. Die zaken moeten onderzoeken. Met taxani. Mino wat taxani. Lekwa ma bel me. Mino kareneng. Amatak ja itak over kanai. Mitak ik heb niet op. Mitak kanai. Mino tak next. Mitak want toesani. Mitak mino onderzoek. En een onderzoek zou wijs uit. Mia no man sa tak na assemblee. Tak ik ga hele VAP opsluiten. Daarna boy. Tanga nominatie nog een VAP sroto. Maar goed. Zo is ook kan hij beschuldigd van alle soort fraude die afdeling. Bij mij moet je bewijzen. Ik zorg me dat ik go met onderzoek misani. En ten mijn onderzoek dat ik pitchisma. Dus ik heb bijna mina maaf mi u arkamang. We moeten nog een lange weg gaan. Intussen heeft kan hij mij ook gebeld. En ik heb hem teruggebeld, want mijn batterij bij Kosaka. Zo mijn gesprek met kiesie mensen. Dat je zullen mijn actie tak boys. Akkoord is een probleem er. Die man hebben Santoki heeft een probleem. Ik weet niet waar hij gaat beginnen. Maar hij heeft een groot probleem. En ik hoop dat mensen gaan ondersteunen. Maar goed. Dus ik heb aan meneer Bainat gezegd. Meneer Bainat. We gaan dit naar een ander niveau brengen. Want ik ben niet een man die meneer Kanhai gaat bespreken. Of meneer Bainat gaat bespreken. Of meneer Bissesser. Ik ken die gasten helemaal niet hoor. Maar goed. Ga bespreken. Ik heb ook een afspraak. Ik heb meneer Bissesser, maar goed. Ook gebeld. Ik heb een afspraak ook met die meneer. Ik heb met de secretaris ook een afspraak. En ik heb zeker nu met een aantal leden gesproken. En ik ga zeker een ledenlijst opvragen. En ik wil met alle leden ook een beetje praten. Niet allemaal, maar een aantal. Ik ga zelf pikken. Want in een kongim lid. Dat je maar één tak zweren. En nou lukt. Dus ik ga ook met leden praten. Waarom ik doe? Want die eitak dati, die zei tak dati, dat eitak disi. Ik heb meneer Bainat ook gevraagd. Ik hoop dat meneer Bainat go bakana TV of we doen appsma of we app tak over meneer Kanhai. We moeten met mensen met respect behandelen. Dat is één. Ik wil niet gaan naar ruzie met meneer Kanhai en meneer Bainat en meneer Bissesser. Iedereen heeft zijn deel gedaan. En iedereen probeert naar mij toe 10 schone vingers. Maar luister nou. Nanko Singh zelf hier zit, heeft niet eens 10 schone vingers. Ik heb 6 schone vingers met taking, gewoon. Maar 60 de fotdoti. Dus meneer Kanhai en meneer Bissesser, nu komt tegen mij naar bijna, die heb 10 schone vingers en god dit en god, uno kanga de sam tapu. Met bejuno, uno doing. Dus meneer Nanko Singh heeft geen 10 schone vingers, maar 60. Dus maar lukken, if meneer Bainat heb 10 of 9 of 8 of 7 schone vingers. Meneer Kanhai, if abi of Kandhai, ik zeg het verkeerd. Kandhai, want er was zoveel beschuldiging aan meneer Kanhai ook hoor. Maar ik wil weten als hij 9, 10 of 8 of 6 schone vingers heeft. Als meneer Bissesser, even furu, hoeveel vingers van zijn vuil zijn. En dat moeten jullie voor mij overlaten. En als ze niet willen praten met me, meneer Spang, maar temi met me,
Mi sanik ba, dan mi ook toe, wat wa meneer Debi, ning vader toe, kom luka mane, Rajender Debi, perceel verkocht, machine verkocht, alles aan vader. Dat maakt hij niet. Meer dan dat oh ja, was nummer 1 in Saramaka, maar goed. Maar ik weet wel van meneer Debi, Rajender, dat hij een zootje heeft gemaakt bij LVV in verband met landbouwers. En dat ga ik wel bespreekbaar maken een van die dagen. Ik ga alle documenten netjes zetten. Dat meneer Rajender Debi, want je was DNA-kandidaat. Want je hebt ook geen schone vingers. Je hebt geen schone vingers, papa. Maar goed, ik ga de bewijzen ook van Debi zetten. Want als je naar DNA gaat en minister wil worden, toch? En alle soort Red Suriname minister, bij mij gaat het niet lukken hoor, brada. Nankusing gaat het niet lukken. En de mensen die gestemd hebben voor Red Suriname willen ook geen rommel hebben hoor. Want de rommel die achterlaat, wat de vorige regering achterlaten. En jullie denken dat jullie nog inventaris hebben. Wel, jullie zijn 8 maanden bezig met die inventaris. Dus daarom zeg ik, ook aan Red Suriname VAP en NPS en ABOP en Partij Hoer, upot kandidaat sa ap 9 schone vingers. Minotak 10. 9. No poti kandidaat sa ap 16 nga sebilek mi. No poteng. Want as 16 krimving af mi, o bespreek de man. Daw na pay mi, daw kan de rancune is na mi, maar dan ben ik ook klaar. Mi eerlijk. Ja toch? If je takwe ko ki Red Suriname, dan ko ki Red Suriname. Uno pot kandidaat sa apon bevlekte achtergrond ba. Ik zeg, iedereen mag een kans krijgen. Maar het probleem zou op in a kondre. Mensen, we onderschatten het. Baka te een nieuw president Poti. Dat hij gewoon make de inventaris. Dat was je. Maar om Java regeren ook toe kans. Regeren Santoki. Ano man klare in 3 jaar aan FIFA. No man hem kolomi na sanati. A rafasje die sal outang. En sa dem ruim op. Outek 10 jari. Maar met tegen de Red Suriname toe. If we nog kangabu minister. Nanga de directeur. Nanga eigen belang. Want allemaal op een belang. Want met takwan loof de man met de man zo een poti. Ze gaan niet voor Red Suriname. Ze gaan puur voor eigen belang. Dat mag. Dat kan. Maar sap saya poti. Want mi ol mek de stranan pakir af mi. Nanga de pingo fi uno. En lukunu. En dan gaan ze jullie weer afstraffen. No make a sem fout. Voor de arrogante man naar NDP. Want dat brokodet idee. Een aantal dingen. Na arrogantie. Dat hij mij bigi change nummer. Na 20 nummer dat mij change. Zo arrogant de man is controle. Daarom sma straf de af mensen. Dat hij maar stem Red Suriname. Dus leiders. Uno potisma. Sa no maar Red Suriname. Want moet hij afvolk die is je den taki de kom Morokoni. En door te communiceren ga ik ze een beetje wijzer maken. En allemaal sa ik die leveren een positieve bijdrage voor elkaar. Schola volk tak anokang. 500.000 sma. En no tangan no sma e pina ete. We zouden Dubai worden. We zouden flyover. Toch? Elemin bel Johanna. If Johanna kan teka a train na para. Fukonami jano no de. Dus dat is wat we beloven nu. Dus no mek wa regering kom baga. En met actie na les peki.
VAP, NPS, aba percaya luhur. Ikademi matiera. Ikademi sabi. Mas foi como seranang. Motaki era. En alle ambassade postpeopotisma meken bekend. Niets in geheim meer. No RVC, no geheim. Anosang de maf HVB, bepoti map jaso pa buitenvrouw. Anoluk moro era. 2020, maar bigi tegu. Dus HVB Huis van Bouterse, dat zo mi kare altijd, nooit minder takken. Overlopers bij de HVB is ook afgestraft. Dus, a regering zei ko, uno doing, me bejo uno doing, wat probleem, wat a volk eko moro koni. Mi otan taki, en mi otan sor a volk. Is je van mij taki toch? Is je van mij de pje rustig, want mensen in op kosi, nou, zijn niet meer kosi. Maar als het moet, smasa sap me. Dan tek me kwalijk, dan blok me, maar intussen, me kwam systeem, tak uno, maar blok me, maar mo konta pa systeem. Want me sabi fout dit toch? Rancuneus toch? Want lof de uno, op 3 agenda, na 60 versie, met trouwens 3, trouwens 2 versie, trouwens 3, dus trouwens me maar pel de moro. If na dati, ano leuk. Daarom mi arki bijna tijd toch. Mi arka ma uit. Mi tape ma ala gesprek mi tape ma. A her gesprek mi tape. Vanaf begin tot eind. Mi sap zeide. En allemaal sap if je takang mi, me tape a gesprek. Dat tanga van dat dan me kwa uittreksel, dat was doen zitting. Luku sma op schuld. En moet hij ja schuld. Dus dat mi nog tak zomaar. Maar ik ga voor verzoening. Iedereen doet zijn deel in het leven. Alla mij kon, dan mij compleet de pokoe een deel. En mitaki, laten we voor verzoening gaan. Want coöperatie, naar smabelang. Naar de ledenbelang. En we gaan niet elkaar gaan kapot maken. Want het heeft geen enkel zin. Internationaal kijkt naar ons, dan lukken we van mij fit dat passerana. Want coöperatie dan 52 leden noemen. Uno maar ook in harmonie. Wasserana ma wa blaka buba. Na sembroede e long. Dat uno maar ook samen. Dat hij hard disi, dat hij hard dati. Dat ano kan. Kan niet. Dus broeders. Landbouwers, laten we één worden. Ik hoop dat na deze onderzoek van mij en mijn takken man, ik ga proberen alles te lijmen en te verzoenen. En laten we verder gaan. Laten we deze komende regering geen problemen geven. Kan hij dit, business, dat. We moeten verder. Meneer Bijnaat moet verder, hij moet gaan produceren. Dingen moet je ook kunnen loslaten in het leven. En ook als dong heer dit op ons toeren en je want trouw erevoorzitter. Ik heb het niet over bijna toch. Ja, want toe man. Erevoorzitter, voorzitter. Zij saai jong. Zijn er geen jongeren van de universiteit? Zijn er geen jongeren van de landbouw? Hebben we geen mensen meer? Heeft Red Suriname geen mensen meer? Want ik krijg ook net namen. Hij gaat minister worden, andere ambassadeur worden. Zijn we van plan Suriname te redden? Met dat gaan we doen, man. Mino kaarting. Meneer Santoki, met taki baka. Ga voor red Suriname. En dat gaat jou redden. Doe niet als die papa van mij. Die zit naar een paar DNP'ers te luisteren. Dat is een nekslag geweest vandaag. Amane wederhoor, amane arki wamang. Daar heb je taki. Papa, te juno de moro, het spijt me NDP niet meer. Hoe kan ik me kwalijk? Dat kan je baka 20 jaar wat leider ook naar NDP.
Maar dat is wel verder dan no demoro kan de. Van natuur chamigwe. Maar van natuur hoor me, dan misa shi. Maar mi geest tot tan waka. Mi hoop dat u leer uit de periode of NDP. Daarom, de man die red Suriname via P, no a power, kan de NPS kiezen power baka in 2025. Mi no hoop. Want me jere voeren en ik ga niet op geruchten. Want net niet keri bij mij dat jong, nanku jong, mira massa hard. De mandatro minister sam kisi, mi no kadening. Met de mastro minister, je mag sabi, dan ben ik klaar. Dan moet nyandeng. Telek 25. Dan unaf gym next, mi no one next, unaf pai mi, want dat die wan umpa do mi. Unaf pai mi. Negi yari, IT yari mi libi sondra moni. Dan mi ogwa Cambodia, nanga Vietnam, toch mi amiset mi sandape, dan nadek food in zodra, dan nadek food naf koja mi no aguru. Me gwang ala fonds, umak sabi. Umak sabi, dan moet je maar uit Vietnam naar Cambodja, nou dat mi kan se apcha mi libiang ami gezin. Daarom met aki. Coöperatie landbouwers, komen jullie bijeen. Uno zaag de voet of de man. Communiceer met elkaar. Want gooien in de pers heb je nog niets bereikt. Miwa probeer voor verzoen met Arki Alaman en dan moet ik kwam besluit. En dan moet ik dat keren nou, brada, die fout, die fout. Maar ja, we moeten verder. Meneer Bijnaat, we moeten verder. Meneer Kanhai, we moeten verder. Meneer Bissere, we moeten verder. Leden van de coöperatie, we moeten verder. Want het gaat namelijk om de leden. Als iemand een goed job heeft gedaan, moet je die man bedanken, ja. Weet je, en heb respect voor de persoon. En als je zo hoort, Debbie Persat, alles dat samen hier. Ik heb ook een lijst gehad om die meneer te vragen waar die dingen zijn en dit en zuurzwamp en zo. Maar ja, ik zal hem ook vragen. Ik van wat takken aan mij, dan moet ik ondervragen, ja. Of ondervragen, ik ga hem vragen, sorry, ondervragen is een zwaar woord. Maar dan wil ik hem ook vragen van, laten we dat ding een keertje recht zetten. Weet je, wat is het verhaal? Heeft iemand je gezet om het te doen? Heb je geld gehad toen de tijd? Wie heeft je betaald? Ja toch, kan toch? Maar man kan gewoon een kusie toch? Lek van hem maar proberen naar mij uit. Dat keren nou op het 5 miljoen taparo koffie. Direct me zwaai af. Mino accepteren. Dat is sabere mensen. Daarom de man mantra, sabi dat owe. Wat tu man, alleen van man bekona met de ere nou. Zet waar ook oké. Aroko na 3 miljoen, maar je op het 18 miljoen era. Dat was keurig goed. Maar om ja trauma af meer era. Bitak sma. Bitak maar iedereen zeker. Maar tak jong, no tak laulo sa jong. Arka voice ja jong. Daarom mine doe mee naar de sanati. Ano, ino pot man roko 3 miljoen, 18 miljoen, 5 miljoen. Zo grof hoe de. Daarom a highway toch. Een miljoen kilometer. In de geschiedenis nooit. Dubai schreef net bouwen passie. Zo ja. Maar goed. We lukken van Sanego. En ja, het leven gaat verder. Ik kijk hartig uit naar de installatie van de DNA-leden. En me lukken dat she taki isabi de maaf mi sabi play karansa. De maaf play actaman toch. Momeki arki wama mensen. Abide visa dat to the point. Momeki arka man. Dat teu arka man. Ja. Dan motaki. Wat alle de man. Want Belfros heeft aksa mamiere. Ik want de prima. Ik ga dat even kijken als ik dat kan doen. Maar ja, dat was mijn zegje geweest. Ik ga verder met de heren. En jullie zullen van me horen. Als Kanhai fout is, dan is Kanhai fout. Als Bissere fout is, Bissere fout. Als Bijnaat fout is, ook Bijnaat fout. Weet je, en hij gaat zeggen. En mi otaki fasanode, we moeten verder. En dan ga ik verzoenen en dingen doen. Maar je voelt heel veel emoties, hè. Dat mensen zo met mensen omgaan.
Maar ik kan het ook doen. We kunnen het, iedereen kan het doen. Maar laten we niet elkaar zo behandelen. Laten we elkaar van onze fouten leren. Koleri makandra. Want niemand is oud. Misschien no leren. Zoiets van mij tegen me was aan mijn arki. Dat ayah leti arabra. No span. Lek van de man tegen. Mi omo tegen dat iemand niet uitschelden. Trama. Allemaal. Maar dat de mij hoorde ati. Maar dat krooi mij hoor me ati. Mi kare van erode MPP. Nanga chocolade mars. BMW. Nanga Mercedes Benz. Isabi. Mi dat no. Na unai tegen me toch. Maar solliciteer me go buiten. Maar soms heb je het ook nodig. Ja. Want de man sabe plek karansa. Ik zei toch, nee, ja, zo en ik ga. Arki was Sanja, Arki. Dat moet pikken man. Dat moet pikken mensen, even. Wordt de NDP weer grandioos gekozen. Arki bakken, Arki. People Sabi in 2020 wordt de NDP weer grandioos gekozen. Dus je gaat 26 ga je teleurgesteld worden, maar goed. Dat geldt voor de SPA. Ben je klaar? Dat geldt voor de SPA. Ben je klaar? Intentie prachtig. De intentie is er. Ja, jullie hadden het niet. Ben je klaar? Takkie. Kom je dan volgen? Nee, ik ben. Kom je dan volgen? Die intentie was er. Je hebt AOV verhoogd. Ja, jullie niet. Heb je die mensen geholpen? Ja, jullie niet. Je hebt ze niks geholpen. Je hebt ze armer gemaakt. Dus dan nou en weet je, luister. Ik ben bereid te luisteren. Jullie niet praten met ja, je kan niet luisteren. Ik wil niet, dat het onzin wat je zegt. Omdat het onzin is. Jij verklaart onzin, want je kan tot nu toe moet je pakketten verdelen in het hele land. Je kan het in leven te houden. Je moet pakketten verdelen om die mensen in leven te houden. Als jullie komen ga je niet verdelen. Wij gaan die mensen krachtdadig maken. We gaan ze in staat stellen. Jullie bepalen beleid voor SPA. Jullie bepalen beleid. Je bent nu niet in staat. Nee. Ik ga die mensen pakketten onafhankelijk maken. Dat niet. Ik ga ze pakketten onafhankelijk maken. Ja, maar de boven die dame tussen. Jullie zijn niet in staat het land te ontwikkelen. Je bent niet in staat. Je bent niet in staat. Hoe arki mensen? Hoe arki era? Ishifa bigi mo fofa. Ishifa de man strafi af. O men steng kisi boven. O men steng boven. Melvin boven. 673 stemmen. Arka mamofo. Ondervoorzitter. Ondervoorzitter Diana. Hoe verder betekent dat ik erop reken dat de partij die de regering vormt, de partij waartoe ik behoor, de NDP, in feite de ondersteuning kreeg om verder te gaan, omdat we de afgelopen jaren, zoals we dat hebben kunnen volgen, een behoorlijke basis hebben gezet. Hier mensen, ze hebben een behoorlijke basis gezet. Wat voor behoorlijke basis heb jij gezet boven? Je hebt alles vernietigd. Je hebt NDP ook mede. Dus ik broko NDP. Ik broko NDP. Dat hij doet. Ik broko NDP. Boven, je broko NDP. Tak papa tja 15.000 zoveel sting wa koloku. If papa na bij de paleis, o be wacha. If papa na bij de paleis, o allemaal bij ciao ciao, bye bye. Wa tak papa de ta paleis. Maar papa na bij de paleis. I be cha cha, ciao. 600 zoveel sting. You ne sheng. You mo sheng. De yo taki na nga kastel, bele. In sheng. In verteren volk, is dat zeggen volk strafje, maar tegen zeggen volk strafje af. Je bent wat je zo. Je change nummer lek a you up digistel na nga telesuur. So je change nummer, rara. Alle lees je wat nummer. Tesma beta kan a you. Maar kies de klachten toch? Je hebt geen tijd meer voor NDP'ers. Want je bent vrij. Ano boeien, ano 777, ibe free nasa, wana mani bego. Bofa, je ging naar de maan, NASA. 600 zoveel sting.
Ai, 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 jongen, Bouva, jongen. 673. Wan RR. Wan RR voor Latour. Nangara. Wan resort Latour, jongen. Kiste moro you, bai. Isa sem tijdens, man. Dus tralisite 20 fan. Inom kong. No kong. Wan mio so de jong wang. Want jullie zijn jongeren toch? Jullie zijn de. In tijden maandag na schoolse opvang. In tak voor de Jans en View. In tak voor go-to concessie. Nanga a busi udu concessie. Nanga de trasani. De sando de tapiuning. Daarom mino matak tati. Maar a ruiswang. A ruiswang. De play wat arrogant man. Ini sita Patrick Haar. Dat moet dan hal ane Patrick Cancer. Down to earth, brada. Met baru alamala. En dat zeg ik ook aan alle nieuw gekozen DNA-leden. Het volk plaats je daar. En het volk gaat je ook straffen. Ik blijf het zeggen. Ini sita ik kies session, jong. Ik kies furu, jong. Ik furu wat aantasten, jong. Ik no paide man. En no lukt, hè. Ik paide man, toch. Voor stem. Want lo jij money. Mi sabi, toch. Mi jere, toch. Uno pai. Uno low akil. Kijk hier, dit is mijn aanhang. Wat love ding. Zo fake. We lightbus pai man nga 300 ko lang voor sor akil tak ucha aanhang. Lala. Milala. Bofa. Yunom kong Indiana. Iyer to bofa. Yunai kong mo inom kong mo no tek shing. Want de nieuw Diana mos koro ding. Mo gide informatie. Ja? Want jij hebt NDP schande gegeven en mo taking. Yuna want de massa brokken NDP. Mi breed er, mi breed valk. Want dit is nou wat dit scenario of me toe. Papa bij abe scenario, mi mek mi scenario toe. En mo sorry. Ta president dat mo sorry mi scenario, want mi me takken gewoon. Mi ne vrede tak over mi scenario. Dus Bouva, we beschermen in plaats van de kritisch. Dat kan je volk belukken. Maar nee. Tere matak links, dan naar links. Daar zo je de. Agestak, zo mi beno, remote control. Wa aantal de, be fistif kaden en sam karikba. Tere ma ben nga you nou want de track control. Dus bebe tak you na remote control toch. Maar eigenlijk ben tak verkeerd. Die vertrama bij de kaden 020, maar die bij de 666. 666 remote, chat. Look hoe zij doet die. Look hoe mijn steek is. If papa na bede, papa bauta. Mi sab zij de mekare papa. Want buful man no sab zij de. Mi sab zij de mekare papa. Want wama aksi mi no pike. Mi tak motegi te adeidoro. Zij de mekara man. Want mi tek wa lo positief sama man. Uno tek positief. Uno ondersteun mi sab sametaki. Me tek positief san voor libisma yara. Me tek negatief san voor libisma. En so mi kolere en me lazy. Maar you na remote control 666. 666. Meya. Ja? Dus Bouva. Schaamteloos. In een werk 3 delen gaan voordelig of na 3 delen pakje beweren, no? Isap zijn do. In kan gewoon shirt jack no na Indiana. No kan met bejuno yara. Maar ik moet tax aan token. Want ik heb opdracht om diplomatisch met jullie te praten soms. Diplomatisch. Maar die geven mensen schande. Shame, baba. Shame. Bouva.
Sheng. Beter ik goster, ja wan yan teti no? Ja toch, je hebt toe yan teti toch? Gosteri nyang. Ga eten verkopen en zeg ciao ciao. En ik weet niet hoeveel salaris je waar je bent als beleidsadviseur, maar dat alles ga ik nu weten. Want alles gaan we nu publiceren. Mix Masabi. Make de universiteit Ching Sabi zou stukken af. Want we horen allemaal voor de gek. Huizenbouw, DC-bouw, Dati-bouw. Zo maar we horen voor de gek. Hoe lang gaan jullie nog voor de gek houden, jongen? Maar akaba. En regering zei kom, kritisch, red Suriname. Kritisch. De man kiest 12, 13 zetel, kritisch. Mee uiteigen. Dus nog een kandidaat moest contemiten. Ik heb, is van mij stemmen. Laru, zei jouw stemmen. Is het toch? Chitan nanga, sapun nanga, nusalim goto. Dood. HVB, huis. Dood. Lukusa overlopers. De contemita je bent geen overloper. Maar pichunete. Me verzamel informatie. Toch? Want alles zijn we voor tu familie. Mek me vinden de lijst. Dat is van mon nyauw nu. Mon nyan. Dat moet doen aan uno. Dus, uno play echte man. Om de kritisch. En me denk dat ik moet begeleiden. Wat los mag ook kritisch. En dan me kies informatie. Ja? Mijn hoop. Dat regering red Suriname, maar sommige kan de regering niet zien. Regering red Suriname, no make a fout. Lek van wanden lid voor een parse organisatie, BOVA, ze hebben op een biggie BBBZ en BMW, a precies zo last toe. Met biggie baro no. A precies zo last toe. Isabi, a precies zo last toe. Dus, temet tegen toch. Dus eigenlijk, dus mijn man begrijpt jongen boven. Maar moet tegen, want mijn rond af is mijn hoor, mijn sani langa, mijn concreet. Maar bij dus boven, doe me een presiri. If na ketel pak weri na een oranje das. Want ik ga red Suriname. Oh ja, ik ga ook dassen laten maken hoor mensen. In de red Suriname das. De alle de mensen aan paar stok. Moju red Suriname das. Dan komt in de DNA. Ja? Dan kan ik bespreken wat man. Want ik heb toch wat toetsuchai zetik ba. Want to DNA leden de sang red Suriname poti. En dan ik ook verzamel informatie nou. Daarom moet crime voor de mango dape. Voor zo'n opportunity. Want dan moet crime, dem kon leg me uit toch. Daarom. En dan zomaar me beginnen aan kan hij naar de man. Want misap tak was het toeschrijven. Misap je, kies opdracht toch. We gaan ze bespreken wat ze Anoluk. Daarom me begin sora sara na bevolking uit Suriname. Anoluk. Daarom me tak aan de leiders via een systeem van Abidjan. Een page voor mij. Leiders, en ik ga het nogmaals zeggen, van VAP, NPS, ABA, Pertjaloor. Sorry. Zetten jullie red Suriname. Zetten jullie red Suriname ministers. Want als jullie een ministers gaan zetten, wie dan ook. En if ano please red Suriname, ano guerra. Uno potisma sa van bed verleden, omdat iwan ko asma tegemoet, want die wel no poti. Want if je poti, je gaat er spijt van hebben. Geloof me, meneer Santoki, no doe, met Bejiu. Meneer Gregory, Rusland, met Begitu. Maar wie begi girat Suriname, dat smaf me. Hetzelfde ook voor
Ronnie Brunswijk. Potisma, Red Suriname. Want mina sabasan, misap wamblaka bubano mode. Somo harjo. Je ook toe. We gaan niet meer tranquilo, we hebben iedereen nodig. Maar we weten hoe met om te gaan. En we gaan zaken rechtzetten, ja. We gaan proberen, weet je, en we gaan kijken en communiceren aan het volk. We maken inventaris dat ook het tegen volk. Dat keren nou, dit naar ravage. Dit naar ravage. En het kost niet 200 dagen of 300 dagen. Wat ik heb gezien, na 3 jaar. Adala rond 20 of 10 of 15, uno wachti. Baka installatie komt, baka 3 weken tak august, anders august fout. Maar begint tegen, want de banken hebben al problemen. De verzekeringsmaatschappijen hebben al problemen. De mensen verzekeren dat dadelijk de man dat ze wat aan money biggie. Gezondheid nummer 1. We kiezen alle de informatie toch voor de verzekeringsmaatschappijen. Dus met biggie, leiders. Ik ga blijven pleiten, kan het eindelijk. Maar Red Suriname. Met Red Suriname ministers. Dan ga ik met wat einde nou. Baya, isabi tebe waka nanga papa. Jongen, me lees wat aantal app. Nanku, ik vergeet unu na ready doti. Me kies wanja uit wet santi. Kasipora. Powaka. Mensen mino vergeet unu. Misen bos kopu juno. Ja, mino kaning. Want den sabe kies au furu. Maar mensen van ready doti Pierre Condre. Wet santi. Mata. Kasipora, Powaka mi vergituang. Ya, Papa Lusmi, daarom uno beshi minanga papa. Ya, usas mame takitok. Ya, Colombia, isabi belop kon dans dape. Ya. Thanks dat ku herinner me, tak misitak uno forget me. Me wan juwa power. En daarom mo draya poko dis jono want isabi mi genieten aan uno. En mo kombaka mi lasmi mati artes. Ja. Maar de artes de uno mindri en my juna power fugo moro fara. If a man dat bede dan asambo wakamoro bunju kande walo klagen de maar iedereen heeft zijn fouten. Maar ude maar kom bij jullie zeker. Ja, wat baka COVID dan mokoy naar binnenland toe. Guyaba, de president Mishiwama uit, ja dat is Guyaba. En ik zie hier uit Achoni, oh ayong. Oh Poki, ja oké, meester. Ja, Nieuwland Bay. Midden mensen, midden. Mine best dat ik volg meer. Maar ja. Mina maji alama odi, mina besa tak so mi berucht waren. Ja, mi berucht mi, ja, sansa mi berucht man, maar goed. Maar ja, ik heb het voor vandaag gehad. Ik kom als het goed is. Ik probeer om de ene dag te komen. Dus mi denk dat ik moede me kom bakken. If was aan de sito, dan moet kom. Mi hoop dat ik power me, share me. Zoveel mogelijk delen mensen. Laat het boodschap gaan van Red Suriname. Want we gaan voor Red Suriname. Ik ga voor de jongeren. Weet je, ik wil een mooi kader zien. En laat die ouderen ons jongeren adviseren. Mina tak umpo de ouro man. Mina tak umpo de ervaren man. Ja. Lek een ragu bier sing. Dan gaan de mannen doen. Lonen maar misschien deno. Ze ervaren mensen. We moeten ze ook niet aan de kant zetten. Dat heb ik ook niet gezegd. Maar zet jullie jongeren. Weet je. En laat één oudere begeleiden. En van een aardige katemi. Dat moet je doen. Dat die maakt voor me. Ja. Dus de ouderen mogen de jongeren begeleiden. Uno leden voeren. Laat ze 9 schone vingers hebben. En een 1 vuile. Want ik zet ook alle 10 nog maar kring. Ja. Want ik heb ook niet zoveel schone vingers. Ik zeg het ook. Want ik kring taki. Ja. Voor mijn inheemse broeders en zusters.
Ja, dat we arki. En ik hoop dat je volgt me. Ik ga dit laten, is ongeveer 4 minuten en 15. Dus ik ga het wel laten hoor, mensen. En geniet jullie ervan. Ik zou zeggen ciao ciao. Sorry, ik hoor niet dat jullie me hoort. Ik zeg, ik wil jullie groeten, goedenavond. Verder, laten wel te rusten, genieten. En voorzichtig met COVID. Voorzichtig met mensen. Vraag. Weet je, en probeer een beetje ver, die 2 meter afstand te houden. Als mensen hoesten en niezen en het voorzichtig. Ik ben ook zeer voorzichtig. Met Waka vrij. Ja, ik ben niet zo tevreden. Want ik zal het over maandag hebben. Ik ga kijken als ze me maandag mailen. Voor mijn pasje. Als ze niet mailen, dan ben ik liever dressie toe hebben. Bepaalde dressie aan mij liever. En dat haar e-mails zal klagen. Maar goed, ik ga maandag daarop ook terugkomen. En ik zou zeggen, prettige avond. Ciao, ciao. Lobby. En lobby voor iedereen. Ciao. Dit is mijn laatste muziek. 4 minuten ongeveer. Big up Anacondre. Die hebben trangen in Alibi. Bless. You live in some wonderful through back, so you can do silence. Alasanta waka, you still have a baka, blessed for my stagger, my love,